wat een weg, hè? Nou, zeg, bekend of je dat nooit kennen. Ja, door dan weer. Ja, die vrouw daarachter en dan ook, die wint toch jeder weg. Die grote prijzen. Ja, ik weet het. Het zijn immer dezelfde. Ja, Als ik in schat ben, is het een bakje koffie. ja, of zokerkleuntjes. Jongen. Maar jong, het is me toch een gesleepbare keren, hè? Nee, me niet. Iedere dag hetzelfde. Gesjoei met die kar of die tasje. En iedere avond weer dezelfde kallen. Wat eten we vanavond? Och, nu komt toch Fien. Jee, meneertje, toch voor dit wietje nog moeten. Hè? En dan het s'avonds, de ken je als je gekookt hebt. Dat knooide aardig niet. Ja, of dat lees ik niet. Iedere dag is het lastig om te gaan te bedenken wat ze koken moet. Ja. Zie, ik zeg tegen je, ik kook er bekend zelf van. Ja, is maar goed dat nu dan die nieuwe winkel in die straat gekomen is. Nog niet geweest is het gek. Ja, er schijnt nogal veel action te zien, hè? Action? Ja. Is dat zo gek wie in de slaapkamer? Maar nee. Met action bedoelen ze goedkope spulletjes en zo, hè? Oh, ik ken voor dat de voet, hè? Ik dacht dat ze gisteren eindelijk de riebewies zou schoot. Ja, ik snap het ook niet. Ik ben gezakt. Zij tegen mij dat ze alle verkeersborden koos. Ja, dat snap ik dus niet. De TomTom schikte mij naar een rotonde her. Ja. En onderweg passeerde ik een bord met 50 erop. Ja. Ja, en toen ben ik daar 50 keer omher gereden. Ja. Ja, en toen? Ja, en toen wordt ze gezakt natuurlijk. Ja. Maar man, kom, heb ze dan zin om te voort met mij dat kan je op te trampelen? Oh, jawel, zeker wel. Daar kan je op te trampelen. nee. Ja. Oh. Zeg, ik hoop dat ze er wel kleren hebben. Wieso? Is dit niet zo en dan? Maar, ik denk dat de gedangen zonder zou staan. Kost wel zo uit de sportschool zijn weggelopen. Ik ben anders best wel groot op mijn trainingspak weg. Fien, dat zal ik toch zeggen, hè? Zo het weigeren ze zelfs bij het leger des Heils. Ik stel nu voor dat we gaan vertrekken en anders gaat ze maar alleen. Nu, toch maar niet zo beetje. Meen er toch niks met? Nee, maar ondertussen. Ja, kom, loop. Zitten mijn haren nog te gooi? Wacht me niet om te liggen. Is nog gesloten. Oh, daar. Oh, nog eens. Ik kan voor Jurgens gaan zitten. Ja, gelukkig wel. Wat een weg, hè. Oh, jongen. Oh.
ja? Zit tenminste een beetje action in, hè? Funse. Ik hou er niet zo van. Geef mij maar een beetje steviger. Het stevig. Ja. Oh, apropos. Wens me op een idee. Ah. Kijk hier. Ja, god, nog een zet niet doen toch in godsnaam de bril op. Ja, dat steut mij niet Och, zo. edeltuit. Allee, zet dat denk op. Ja, zo is het. Ja, zus nog niet wat je gaan reek. Ja. Ja. Geef het de weld voor de gopen, hè? Ja, dat dacht ik. Hier, kijk stevigs. Daar. Even. Hij wel verdiend, hè? Ja, eigenlijk wel. Oh, het is wel lang onderweg. Maar Daar. Haha. Zo. Proost, Proost. hè? Haha. Lekker. Lekker. Dat doet een oud mens goed. Ja. Ja. Boy. Zo. Hé, ze hebben een nieuwe vriend. Ja, wat leuk, wie het er? Ja, nou niet. Hier moet het ganse dorp het weten, man. Niet Ja. Kom even met. Ik moet toch, ja, nodig. Kom. Oh nee, woher dan Ja, nu even alweer? naar de wc, kom. Jongen nog. Ja, kom, dat kan ik eens aan doen. Ja. Oh, joh, zeg. Ik zoek er bekend scheel van. Het wordt wel nodig. Opgelucht. Ja. Maar zeker. de Norbert van Dicht, dat is een die geen boodschappen met zich wil doen. Ja, helaas niet, hè. Hij vindt het café belangrijker dan ezel. Wat? Zit hij iedere avond bij de ezel? Ja, nee, dat zeg ik niet. Maar ja, hij lust hem geer. Ja, ik trouwens ook. Wil zo nog een? Ja. Hier, kom.
pakken voor ons nog een. Hè. Het is toch de laatste avond, hè? Jo. Moet op, hè? Ja. Van de fles drinken. Ja, Ja. toch? Ja. Allee, Proost. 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 Dat steekt me wel naar de kop. Ja, ik voel hem ook. Ik ben er ganz tipsy van. Zeg, maar we moeten eens even in de winkel gaan kijken. Ja. Hè? Kom, Wacht gewoon een even kleintje. kijken wat er nou allemaal gebeurt. Oh, zien ze hebben onderbroeksen. Onderbroeksen? Oh. Och, nu kijk toch hier. Kiki. Zeg, zo'n 2-persoonsstand, die droeg man vroeger. Ja, die voor mij ook. Alle wielen, net iedereen een string aan, hè? Ja. Maar vriend, ik zal dich dat zeggen, hè? Ja. Met zo'n box, hè, daar poetst de man vroeger de ganse fits met. En nu, met zo'n gaat, hoe goed nog te bellen, hè? Ja. Wauw. Zo gewoon ik mijn lijn met verrassen met die. Die zie dan ook door. De leden is u te gaan komen, Ja, zeg. als ze maar gaat bent. Chic. Zeg, Zo. nou, heb ze in elk geval een fijn buksje kunnen kopen, Ja, hè? ja, maar dat Ja. kwam ook door de fijne muziek op de achtergrond. Ja, Ja, ja. Wat moest er nog meer hebben? Ja, moet je eens op het briefje kijken. Ja, kijk. 2 flessen ontvetter. Oh, steut. Ah, Waarom 2 flesjes? ja, dat zal ik zich zeggen. Kijk, hier steut. Met 1 fles ontvetter is het halve werk gedaan. Ja. En ik heb al niet veel tijd. Dus dag, neem ik er 2 met. Ben ik deze week snel van poetsen af. Slim van die. Heel slim. Ja. Wat heb ze nog erop staan? 1 fles wien rooien. Rooien. Waarom Ja. rooien? Ja, Vind je het te veel lekkerder? ja, ik ook. Ik drink dat ook niet, maar Lee wel. Aha. Malbec, Ja. ja, dat is goed. Ja, ja. Lee, dat zit u maar als er die ganze fles Ja. leeg is. Ja. Fien, ik durf nu het hinger die ik ga goed niet meer ken. Attentie, attentie. Onze winkel gaat over 10 minuten sluiten. Goh, is het al zo laat? Zeg, maar hoe heb je dat lijken van dich leren kennen? Bij het jeu de boule. Bij de jeu de boule? Ja, du weet wel, dat spel met die ballen. Ja. Nou, leuk toch? Attentie, attentie. Over 5 minuten gaat onze zaak sluiten. Dan zullen we maar eens aftrappelen, hè. Oh, ja, het zal wel. God, ik zou nog bekend schat vergeten. We moesten er nog hebben. Ja, ik moet nog een condoom zullen. Wat moest u dan nu nog met? Ja, voor Norbert, hè. Ja, Nee. de eerste keer. Voor de eerste keer. Nee. Ja, Norbert, ja, dat gaat geven. ja. Zijn allereerste keer. Zwieg toe. Man, wat is hier?
iedereen weten. Oh ja, dat voelde mich droom. Och, die gevoel. Jongen. Ja, John. Ja. Best bedanken. Aber, God nog. ja, ich kost doch niks aan doen. Jongen. Ja, droet voor ik het weet. Ik wil nu wel een tasje koffie, hoor. Ja, dat komt goed uit, want we hebben nu 20 minuten pauze. Aha.